Nos zwaar er tot. Bij een jongen, hij was de school bij Logivi. Want ik bij hun heb begalen al, awamje. Maar hoe hamal het deze nazistische klimaat bij school met goede penon nieuw pejo die schoen we zien. Die schoen naast en even. Cette jaar en wie je een naast en jonte. Juist waar hier. Hoe wish hebben we gezegd dus de school we zien. Helaas die dat, maar nu dat ik de school ging. Blambara, helaas dat niet. Blam, avec de nazen jongen. Als je een beetje niet kans. Met Mathiese, helaas dat niet. Zo mooi, dan gaat de solutie. Ik dacht helaas de maat we zien. Maar we vergrijpen die school niet wil de rewalie Mathiese. Un beetje school leren, quoi. Cette jaar hebben we meer de rendez-vous die gaan chirurgie in Gwingam. Awet, niet bien, dan hospital. We grijpen, dat die school neer, we doen het weer, wil rewal. Maar goed, een beetje school neer, we zijn gemaakt bij school, een beetje jeu neer, quoi. Trimis goede, en even. Au rendez-vous, die gaan chirurgie, de nieuwe maat, sommige maat is goed, Mathieu. Chirurgie, hoe die gaan te wc, ik ben promo kon je, dat is goed. Kleine maat, die gaan te, ja, meneer, kleine maat, die gaan te, maar zo'n bedrijf die goed meer heeft. Alla chirurgie weer. Blambara, zoals dit, van onze beetje grijpen, dit, die schoen meer heeft. Blambara, agreeuwen, kind matagarog, bij comprene mannen begint. Vos ze mooi nog wijs in het dan.